eerste dag op het werk. Ik stond om 6 uur op. Ik waste mijn haar. Ik poetste mijn tanden 2 keer. Ik trok mijn mooiste overhemd aan. Een wit overhemd met knopen. Ik deed gel in mijn haar. Ik rook naar aftershave. Ik liep naar de bushalte. Het was donker. Het was koud. November in Rotterdam. En toen ik aankwam op het werk, keek iedereen naar mij, maar niet omdat ik er goed uitzag. Mijn collega Piet keek naar mijn overhemd en zei: ga je naar een feestje? En iedereen lachte. Oh nee, Bram, wat droegen je collega's? Joggingbroeken, t-shirts. Sommigen droegen een trui met vlekken. Ik stond daar in mijn witte overhemd als een pinguïn tussen de duiven. Welkom bij aflevering 5 luisteraars. Bram vertelt vandaag over zijn eerste week op het werk. En het wordt een ramp, maar een grappige ramp en een leerzame ramp. Ik was zo boos op mezelf. In aflevering 4 had Fabienne gezegd: kleed je passend bij de functie. Maar ik luisterde niet goed. Ze zei: geen pak voor een magazijn. Maar ik dacht dat een overhemd oké was. Het was niet oké. In een magazijn draag je werkkleding. Een t-shirt, een spijkerbroek, veiligheidsschoenen. Mijn baas Erik gaf me een paar veiligheidsschoenen. Maat 43. Groot, zwaar, lelijk, maar verplicht. En hij gaf me een hesje. Een geel hesje. Ik leek op een bouwvakker. Maar weet je wat? Na 1 dag voelde het normaal. En dat is de les. De eerste dag is altijd vreemd. De kleding is anders. De regels zijn anders. Maar na een paar dagen wen je eraan. En trouwens, die veiligheidsschoenen zijn verplicht in veel sectoren. De werkgever moet ze gratis geven, jij hoeft er niet voor te betalen. Dat staat in de Arbowet. Erik legde ook de werktijden uit. Hij zei: je werkt van 8 tot half 5, maandag tot vrijdag. Een half uur lunchpauze. En hij zei iets dat ik niet verwachtte. Hij zei: om half 5 ga je naar huis. Niet later. Ik wil niet dat je overwerkt. In mijn land werkt iedereen over. 6 uur extra per week is normaal. Je baas verwacht het. In Nederland is overwerken niet normaal. Het is zelfs verdacht. Als je elke dag overwerkt, denkt je baas, hij is misschien niet efficiënt. Nederlanders werken hard, maar om 5 uur gaan ze naar huis, naar hun gezin, naar hun hobby, naar de sportclub. De werk-privébalans is heilig. Op mijn eerste dag ging ik om half 5 naar huis. Ik stond op straat en het was nog licht. Ik dacht: dit is vreemd, maar ook mooi. In mijn land zag ik de zon nooit na het werk. Ik ging altijd in het donker naar huis. Hier had ik nog een hele avond voor mezelf. En dat is een van de mooiste dingen aan werken in Nederland. Je hebt tijd. Tijd om te leven, niet alleen om te werken. Goed, om 9:30 zei Piet: koffie. En iedereen stopte met werken. Ze liepen naar een kleine keuken. Ik bleef doorwerken. Ik dacht: ik ben nieuw. Ik moet laten zien dat ik hard werk. Na 5 minuten kwam Piet terug. Hij zei: Bram, kom je? Koffie. Ik zei: nee, dank je. Ik werk door. Piet keek me aan. Hij zei: Bram,
Kom, nu. Het was geen vraag, het was een bevel. Oké, dit is heel belangrijk. In Nederland is de koffiepauze heilig. In veel andere landen is doorwerken goed. Het laat zien dat je hard werkt. Maar in Nederland is het anders. In Nederland is koffiepauze geen pauze. Het is teambuilding. Het is het moment dat je je collega's leert kennen. Je praat over voetbal, over het weer, over je weekend. Als je niet meedoet, denken je collega's dat je onvriendelijk bent of dat je je beter voelt dan zij. En dat is in Nederland het ergste dat je kunt doen. Nederlanders hebben een gezegde: doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. Dat betekent: wees normaal, wees gewoon, doe niet speciaal, doe niet alsof je beter bent. De koffiepauze is het moment dat je laat zien: ik ben een van jullie, ik hoor bij het team. Dat begreep ik niet op dag 1. Maar na dag 2 ging ik elke ochtend mee. En na een week kende ik de namen van alle collega's. Piet is van Ajax. Klaas is van Feyenoord. En daar praten ze elke ochtend over. Heel luid. Met veel emotie. Welkom in Nederland. Voetbal is de tweede religie. Om 11:30 zei Erik: lunchpauze. 30 minuten. Ik liep naar de kantine. Ik verwachtte een warme maaltijd. Soep, rijst, vlees. Zoals in mijn land. Weet je wat ik zag? Brood. Overal brood. Bruin brood. Wit brood. Brood met kaas. Brood met ham. Brood met pindakaas. Brood met hagelslag. Hagelslag, dat is chocolade. Op brood, als lunch. Ik dacht, dit is een grap. Dit is toch geen eten voor volwassenen? Maar Piet zat naast me, met 4 boterhammen, 2 met kaas, 1 met pindakaas en 1 met hagelslag. Hij zei, lekker. Ik had niets meegenomen. Ik dacht dat er een kantine was met warm eten. Dus ik zat daar. Zonder eten. Op mijn eerste dag. Piet keek naar mij. Hij keek naar zijn brood. En hij gaf mij een boterham met kaas. Zonder iets te zeggen. Hij gaf het gewoon. Dat was het aardigste dat iemand voor mij deed in mijn eerste week. Dat is mooi. En typisch Nederlands. Nederlanders zijn niet altijd warm in hun woorden, maar ze zijn warm in hun daden. En ja, de Nederlandse lunch is brood, bijna altijd. Nederlanders eten 1 warme maaltijd per dag. En dat is het avondeten. De lunch is koud. Brood, kaas, vlees, groente. De lunchpauze duurt 30 minuten, niet langer. En die pauze wordt niet betaald. Dat is de wet. Als je 5,5 uur of langer werkt, heb je recht op 30 minuten pauze, maar de werkgever hoeft die niet te betalen. Dus als ik 8 uur werk, ben ik eigenlijk 8,5 uur op het werk. Precies, 8 uur werk plus 30 minuten pauze. De pauze is je eigen tijd. Dat wist ik niet. In mijn land is de pauze onderdeel van de werkdag. In Nederland niet, maar koffiepauzes overdag, even naar de wc, even water halen, dat is wel werktijd. Alleen de lunchpauze niet. Op dag 2 gebeurde er iets dat mij raakte. Ik wil het vertellen, maar het is moeilijk. Neem je tijd. Ik was dozen aan het sorteren. Ik deed het op mijn manier. De manier die ik in mijn vorige werk had geleerd. Maar blijkbaar deed ik het verkeerd. Mijn collega Klaas kwam naar me toe. Hij zei: Bram,
Je doet het fout. Zo moet het niet. Kijk, zo moet het. Hij zei het heel direct, zonder glimlach, zonder sorry. Gewoon, je doet het fout. Ik voelde me verschrikkelijk. In mijn cultuur zeg je zoiets niet direct. Je zegt, misschien kun je het anders proberen, of het is goed, maar er is een andere manier. Maar Klaas zei gewoon, fout, zo niet, zo wel, klaar. Ik ging naar de wc. Niet omdat ik moest plassen, maar omdat ik even alleen wilde zijn. Ik stond daar en dacht, ik kan dit niet. Ik wil naar huis. Bram? Ja? Klaas was niet boos op je. Klaas was niet onvriendelijk. Klaas was Nederlands. Wat bedoel je? In Nederland is directe communicatie normaal. Het is geen aanval, het is efficiëntie. Klaas wilde je helpen. In zijn hoofd dacht hij, ik vertel Bram hoe het moet, dan kan hij het goed doen. Klaar, probleem opgelost. Hij bedoelde het niet persoonlijk. Er was geen emotie, geen oordeel, alleen informatie. Maar het voelde persoonlijk. Dat begrijp ik. En veel nieuwkomers voelen dat zo, maar hier is het verschil. In Nederland zegt je collega het direct en 5 minuten later drinken jullie samen koffie. Er is geen conflict, er is geen boosheid, het is vergeten. In andere culturen zegt niemand iets direct, maar denken ze het wel. En dan is er spanning, maar niemand praat erover. In Nederland is alles op tafel, direct, eerlijk, en dan is het klaar. Na de koffiepauze op dag 2 zei Klaas. Bram, ga je mee voetballen zondag? Alsof er niets was gebeurd. Ik begreep het toen pas. Hij was niet boos. Hij wilde me helpen. En daarna wilde hij met me voetballen. Dat is Nederland. Na 2 weken kreeg ik mijn eerste loonstrook. Ik was zo blij. Mijn eerste salaris in Nederland. Ik opende de e-mail en ik schrok. Wat was er? Het bedrag was veel lager dan ik verwachtte. Ik verdiende €14,50 per uur. 40 uur per week. Dat is €2320 bruto per maand. Maar op mijn rekening stond maar €1900. Waar is de rest? Ah, de loonstrook. Dit is een heel belangrijk onderwerp en veel nieuwkomers schrikken van het verschil tussen bruto en netto. Bruto is het bedrag voor belasting. Netto is wat je op je rekening krijgt. Het verschil gaat naar belasting en sociale premies. In Nederland betaal je loonheffing. Dat is inkomstenbelasting en premies voor sociale verzekeringen, ziekteverzekering, werkloosheidsverzekering, pensioen. Het klinkt veel, maar je krijgt er ook veel voor terug. Als je ziek wordt, betaalt je werkgever je door. Als je werkloos wordt, krijg je een uitkering. Als je oud bent, krijg je pensioen. Het Nederlandse systeem is, je betaalt nu meer, maar je bent beschermd als het misgaat. Dat is de deal. En die loonstrook, die begrijp ik niet. Er staan zoveel woorden op. Laat me de belangrijkste woorden uitleggen. Bruto loon is je totale salaris voor aftrek. Loonheffing is de belasting die je werkgever inhoudt. Pensioenpremie is je bijdrage aan je pensioen. En nettoloon is wat je op je bankrekening krijgt. Dat is het bedrag dat je kunt uitgeven.
En dan is er nog het vakantiegeld. Dat is 8% van je bruto jaarsalaris. De meeste werkgevers betalen dat 1 keer per jaar, in mei of juni. Het is extra geld bovenop je maandsalaris. Dus in mei krijg ik opeens een groot bedrag op mijn rekening. Ja, bij een bruto jaarsalaris van 28.000 euro is dat ongeveer 2.200 euro bruto vakantiegeld. Netto iets minder, maar het is een mooie meevaller. Dat wist ik niet. Niemand had het me verteld. En daarom luister je naar deze podcast. Ik wil nog iets vertellen over taal. Want op het werk spreekt iedereen Nederlands. Snel Nederlands. Met woorden die ik niet ken. Op dag 3 zei Erik: Bram, kun je even die pallet verzetten? Ik keek hem aan. Ik kende het woord pallet niet. Ik kende het woord verzetten niet. Ik stond daar, stilte. Erik wees naar een groot houten ding met dozen erop. Hij zei: dat is een pallet. En hij wees naar de andere kant van het magazijn. Verzetten is verplaatsen. Vanaf dat moment schreef ik elk nieuw woord op. In een klein notitieboekje. Pallet. Verzetten. Heftruck. Voorraad. Orderpikken. Streepjescode. Na een week had ik 50 nieuwe woorden. Na een maand meer dan 200. Dat is een fantastische methode, een notitieboekje op het werk. Mijn collega's vonden het grappig. Piet zei: Bram, schrijf je alles op? En ik zei: ja, alles. En soms schreven zij een woord voor mij op, met de uitspraak erbij. Klaas schreef een keer alsjeblieft en ernaast alsjeblieft met streepjes, zodat ik wist hoe ik het moest uitspreken. Dat is lief. Je collega's hielpen je. En dat gebeurt vaak in Nederland. Als je laat zien dat je wilt leren, helpen mensen je. Maar je moet het zelf vragen. Nederlanders bieden niet altijd hulp aan, maar als je vraagt, zeggen ze bijna altijd ja. In mijn 3e week werd ik ziek. Ik had koorts. 39 graden. Ik wilde naar het werk gaan, want in mijn land ga je altijd naar het werk, ziek of niet. Anders verlies je je baan. Nee. Bram, als je ziek bent in Nederland, blijf je thuis. Dat is de regel. Maar ik was bang. Ik was in mijn proeftijd. Als ik thuis blijf, ontslaan ze me misschien. Luister goed. Dit is heel belangrijk. In Nederland mag je werkgever je niet ontslaan omdat je ziek bent. Dat is verboden, ook in je proeftijd. Als je ziek bent, bel je je werkgever. Je zegt: ik ben ziek, ik kan vandaag niet komen. Dat heet je ziek melden. Je werkgever betaalt je door, minimaal 70% van je salaris. In het eerste jaar vaak 100%. Je hoeft niet te vertellen wat je hebt. Je hoeft niet te zeggen: ik heb koorts of ik heb buikpijn. Je zegt alleen: ik ben ziek. Je werkgever mag niet vragen wat je ziekte is. Dat is privé, dat staat in de wet. Echt? Hij mag niet vragen wat ik heb. Nee, hij mag vragen: wanneer denk je weer te kunnen werken? En kan ik iets doen om je te helpen? Maar niet: wat heb je precies? Ik belde Erik met trillende handen. Ik zei: Erik, ik ben ziek. Ik kan niet komen. Weet je wat Erik zei? Hij zei: oké, Bram. Beterschap. Rust lekker uit. En dat was het. Geen boze stem. Geen dreigement. Gewoon
beterschap. Ik hing op en kon het niet geloven. Beterschap. Rust lekker uit. In mijn land had mijn baas geschreeuwd. Zo werkt het in Nederland. En als je langer ziek bent, stuurt je werkgever een bedrijfsarts. Dat is een dokter die kijkt of je echt ziek bent en hoe je kunt herstellen. En je werkgever betaalt je salaris door. Maximaal 2 jaar. 2 jaar. Dat is uniek in de wereld. Na een maand op het werk was ik een ander mens. Ik droeg werkkleding. Ik dronk koffie met Piet en Klaas. Ik at brood met kaas. Elke dag. Soms zelfs met hagelslag. Ja, ik geef het toe, het is lekker. De hagelslag heeft gewonnen. Ik begreep de directe communicatie. Als Klaas zei, dat is fout, dacht ik niet meer. Hij is boos. Ik dacht, oké, hoe moet het dan? Ik had 200 woorden in mijn notitieboekje. Ik kon een gesprek voeren over het werk. Niet perfect, maar genoeg. En mevrouw Van den Berg, weten jullie wat zij deed? Vertel. Zij gaf me een broodtrommel. Een echte Nederlandse broodtrommel. Grijs met een klik. Ze zei, voor je lunch, Bram. Zodat je niet weer zonder eten op je werk zit. Ik gebruik die broodtrommel elke dag. En elke ochtend als ik mijn brood inpak, denk ik aan mevrouw Van den Berg. Bram, je maakt me emotioneel. Zij ook, maar dat zegt ze nooit. Ze zegt alleen, eet smakelijk. En er is nog iets. Na 3 weken nodigde Piet mij uit voor een borrel. Op vrijdagmiddag. Met het hele team. Een borrel. Dat is een informeel drankje na het werk. Met collega's. In een café of gewoon op kantoor. Bier, wijn of cola. In het begin was ik zenuwachtig. Ik kende de woorden niet. Iedereen praatte snel. Ze maakten grappen die ik niet begreep. Maar Piet gaf me een biertje en zei, proost, Bram. En Klaas klopte me op mijn schouder. En na 2 biertjes praatte ik Nederlands. Niet perfect, maar ik praatte. En iedereen luisterde. En niemand lachte. De borrel is heel belangrijk in Nederland. Het is het moment dat collega's vrienden worden. Als je wordt uitgenodigd, ga dan mee. Je hoeft geen alcohol te drinken. Cola of sap is prima. Het gaat om het samen zijn. En je Nederlands wordt beter na 2 biertjes. Dat is wetenschappelijk bewezen. Echt waar. Er is een studie aan de Universiteit van Maastricht die laat zien dat een klein beetje alcohol je spreekangst vermindert. Dus bier drinken is goed voor mijn Nederlands. Een beetje, niet te veel. 2 biertjes, niet 10. Goed, laten we samenvatten. Wat moet je weten over je eerste week op het werk in Nederland? 1. Draag kleding die past bij je werk. Kijk wat je collega's dragen. 2. Ga altijd mee met de koffiepauze. Het is niet optioneel. Het is teambuilding. 3. Neem je lunch mee. Brood, kaas, fruit. De lunch is koud in Nederland. 4. Directe communicatie is normaal. Het is geen aanval. Het is informatie. 5. Bruto is niet netto. Check je loonstrook. Leer de woorden bruto loon, loonheffing, netto loon, vakantiegeld. 6.
Schrijf nieuwe woorden op. Elk woord dat je hoort op het werk. Vraag aan collega's hoe je het uitspreekt. 7. Als je ziek bent, bel je werkgever en zeg: ik ben ziek. Je hoeft niet te zeggen wat je hebt en je werkgever betaalt je door. Fabienne, ik wil nog iets vertellen over hoe ik naar het werk ga, want dat was ook een avontuur. Vertel. In het begin nam ik de bus, elke dag. Een bus van mijn huis naar het industrieterrein. 30 minuten. En het kostte me bijna €100 per maand. Ik had een OV-chipkaart. Dat is een pasje voor het openbaar vervoer. Bus, tram, trein, metro. Je laat geld op de kaart en je checkt in en uit. De OV-chipkaart is essentieel in Nederland. Je kunt hem kopen bij elk station of online op ovchipkaart.nl. Het kost €7,50 voor een anonieme kaart. Maar na 2 weken zei Piet: Bram, waarom fiets je niet? Ik zei: ik heb geen fiets. Hij zei: dan koop je er een. We gingen samen naar Marktplaats. Dat is een website waar je tweedehands spullen kunt kopen. Hij vond een fiets voor mij. €65. Een oude groene fiets. Lelijk. Maar hij reed. En nu fiets ik elke dag naar mijn werk. 20 minuten. Gratis. Fietsen is de Nederlandse manier. Meer dan een kwart van alle ritten in Nederland wordt op de fiets gedaan. En het bespaart enorm veel geld. Ik bespaar nu €100 per maand op reiskosten. Dat is €1200 per jaar. En wat veel mensen niet weten, als je wel met het openbaar vervoer of met de auto naar je werk reist, heb je misschien recht op een reiskostenvergoeding. De werkgever mag een onbelaste vergoeding geven van 23 cent per kilometer. Dat is vrijwillig. Niet elke werkgever doet het, maar vraag ernaar. Moet ik dat zelf vragen? Ja, in Nederland moet je veel dingen zelf vragen. Toeslagen, reiskosten, vakantiedagen, niemand biedt het aan. Maar als je het vraagt, krijg je het vaak wel. En als je fietst, bieden sommige werkgevers een fietsplan aan. Dat betekent dat je een fiets kunt kopen via je werkgever met belastingvoordeel. Vraag aan je HR-afdeling of ze dat hebben. HR. Dat is de afdeling die over personeel gaat, toch? Ja, HR staat voor Human Resources. In het Nederlands zeggen we ook personeelszaken. Zij regelen je contract, je salaris en al je vragen over arbeidsvoorwaarden. Ik was in het begin bang om naar HR te gaan. Ik dacht, ze zijn er om de werkgever te helpen, niet mij. Dat denken veel mensen, maar HR is er voor allebei. Als je een vraag hebt over je rechten, je salaris of je contract, ga naar HR. Ze helpen je. Ik ging naar HR in mijn 3e week. Ik vroeg over mijn reiskostenvergoeding. En weet je wat? Ik had er recht op. Maar niemand had het me verteld. Ik kreeg €50 per maand terug voor de weken dat ik met de bus ging, omdat ik het vroeg. Precies. In Nederland geldt, je krijgt niet wat je verdient, je krijgt wat je vraagt. Onthoud dat. En 8, doe maar gewoon. Dan doe je al gek genoeg. Dat is de zin van vandaag. Weet je, Fabienne, de eerste week was moeilijk. Heel moeilijk. Er waren momenten dat ik dacht, ik kan
dit niet. Maar nu, maanden later, is het werk het beste deel van mijn dag. Niet omdat het werk zo leuk is, maar omdat Piet en Klaas en Erik mijn vrienden zijn geworden. Ze leerden mij Nederlands. Ze gaven me brood toen ik honger had. Ze nodigden me uit om te voetballen. Ze maakten mij een deel van het team. En dat begon met 1 kopje koffie. 1 kopje koffie dat ik eerst niet wilde drinken. In aflevering 4 zei ik, zeg altijd ja tegen koffie en dit is waarom. Koffie is de deur naar vriendschap in Nederland. Laten we terugkijken naar onze zinnen. Aflevering 1. Alles begint bij het BSN. Aflevering 2. Ken je punten, ken je rechten. Aflevering 3. Verander je strategie, niet je zelfvertrouwen. Aflevering 4. Eerlijkheid wint van perfectie. En vandaag, doe maar gewoon, dan doe je al gek genoeg. 5 afleveringen. 5 zinnen. Als je die 5 dingen onthoudt, red je het in Nederland. Volgende keer praten we over een onderwerp waar iedereen bang voor is. De huisarts. Bram was ziek, ging naar de dokter en de dokter zei 1 woord. Een woord dat Bram niet begreep, een woord dat hem 3 nachten wakker hield. Dat woord wil ik nog niet zeggen. Dat horen jullie de volgende keer. Tot de volgende keer, luisteraars. Vergeet niet, neem brood mee naar je werk en zeg ja tegen koffie. Daar! Doei!